We hebben een begrepen onderweg. Oei. Goedemorgen. Vanochtend vroeg vanaf de studio van RTV Scheldemond vertrokken hier naar de passage Gulweg nummer 2 aan de kant van Filipijnen. We gaan vandaag meedoen met Farmers Got Talent. We rijden hier straks met een hele mooie collectie tractoren richting de Groe. Waar vanmiddag allerlei activiteiten plaatsvinden ten behoeve voor de agrariër in het goede daglicht te zetten. En dan kijken wat ze allemaal kunnen doen natuurlijk. Maar ondertussen ga ik even een bakje koffie verder doen, want het was best wel frisjes vanochtend. We zijn gearriveerd. Vanochtend een beetje koud vertrokken. Nu is de temperatuur heel mooi opgelopen. Na 3 uur in het zadel zijn we eindelijk op Farmers Got Talent. We gaan straks een lekker hapje eten, wat lekker drinken en kijken wat Farmers Got Talent nog allemaal te bieden heeft. Nou, we staan hierbij. Farmers Got Talent 2019. En wie ben jij? Ik ben Valerie en ik ben sinds kort ook lid van het bestuur van AIK West-Vlaanderen. En wat doe je in het bestuur? Op zich ben ik vooral algemeen lid en vicevoorzitter. Ik zag dat je daarnet leuk aan het presenteren was bij de touwtrekwedstrijd. Is dat op het lijf geschreven presentator? Op het lijf geschreven? Nee. Het is wel leuk om een keertje te doen, ja zeker wel. En het is sowieso leuk om op een mooie dag mee te kunnen helpen met alles. Ja. Wat is het volgende programma? Voorlopig gaan we eerst nog Farmers Got Talent, de Boer Olympics, afmaken. En dan gaan we straks heiningpaal slaan. En dan hebben we nog ook wat andere spellen op het programma staan, waaronder een koe melken. Een soort nepgemaakte koe. En nog latlopen. En daarnaast hebben we vervolgens nog een stormloopbaan. En ga je... Ja? Voor uiteindelijk de 2 winnende teams. Oké. Ga je ook nog straks op de stier? Misschien. Een ballonvaart is wel leuk om te winnen. Oké, Valerie, bedankt voor dit korte interview en succes. Dat gaat helemaal lukken. Hè? Dankjewel, komt zeker goed. Jullie ook.
Ik sta niet bij. Laurens net hier. Laurens, wat doe je hier? Ja, wij zijn bezig hier met de tractorrace. En wat houdt dat in, de tractorrace? De tractorrace is de bedoeling dat je zo snel mogelijk de container het achtvormige parcours rondtrekt. En dat doe je met 2 tractoren, veronderstel ik? Ja, 2 trekkers tegelijk. Hoeveel tractoren doen er in totaal mee en is het een soort afvalrace? Een goede 20 doen er mee nou. En wat is het record op dit moment? We zitten ongeveer 46 seconden, dat is het snelste rondje nou. Zit er ook nog iets van gewicht in die containers of is het gewoon een lege container? En nu zijn ze leeg, maar daarnet stond er nog een ton gewicht in. Maar toen we hebben de baan nat gemaakt en toen ging het een beetje heel zwaar. Hoe ver zijn we nu in de race? Iedereen is geweest dus, en nu gaan we kijken om de competitie een beetje aan te passen. Zodat een beetje gelijke tractoren bij elkaar een rondje kunnen rijden. Het deelnemersveld, is dat een beetje divers, ik bedoel vanuit diverse plaatsen of is het allemaal een beetje regionaal? Er is ook een hele club die komt uit het oosten. Dat is tractorpooling de Slappe Ketting. Team Slappe Ketting, die zijn hier met 5-tal tractoren naartoe gekomen. En het oosten, wat moet ik nou zeggen? Duitsland, Tsjechoslowakije, Rusland? Ja, de oosten is de andere. Ja, oosten is de Slappe Ketting had al zoiets. Ik zie ook dat de baan hier een beetje nat gemaakt is. Waarom is die baan een beetje nat gemaakt? Omdat het net nogal erg veel stuifde. Dus, dan krijgen we stof in onze baard. Ja, dat vinden we niet leuk. Oké, Laurens, bedankt voor dit korte interview en succes. Ja, bedankt. Nou, dit was RTV Scheldemond. We waren hier te gast op Farmers Got Talent. En we gaan 1 op 10 eruit met een sprong en een dipje.